Nou, welkom. Het is een rijksmonument in de Bewaarskwallensteeg nummer 1. En het is uit 1750. Dus juist dat ik op de vlier nog al hier oude tegels, maar hier ik al hier makkemer, tegelaar, aardewerk. Want? Nou, we zijn eigenlijk nog een beetje dwanden. Het is haast klaar. Hier hebben we nog een soort historisch fornuis. Dat is hier ik kokerkist. Hier, de maat stond wel bukken, want vroeger wie in de mensen een beetje lietser. Dit is ik nog een historische kamer. En hier is ik weer alle historische details. En hier is dan ik nog historische kosten. Wat kom je mij de trap op? Dus dit hebben we eigenlijk correct aanmaken. En dan just ik dat hier alle hier, ouderwetse historische elementen nog hast. Zoals deze balken. Als het dan goed just, dan just bijvoorbeeld hierachter echt nog van dit soort lietse historische details. En die meidje denk ik toch wel heel speciaal om hier te komen.